We hebben een steek fjouwer ronden. En het is wel wat een bekend beeld. Per ronde komen er een paar om een tafel. En we hebben jongen, ik wat apart. Ik weet niet, Erik, is dat jongen voor het eerst apart? Maar, oh, dit is Peter, dit is net. Maar meesten hebben een kaart, een blauwachtige kaart. De kandidaten die hier aan komen. Erik had hem daarvoor. En die kan ze inzetten, een soort joker. Elke kandidaat kan één keer inbreken in de discussie hier met de joker. Maar dat wilt waan met het onderwerp wat het sterkste mee is, maar de kaarten we nou uitdeelt. Nou, voor de rest hebben we wat een strenge tijdbepaling. Jurjen King mag altijd in de gaten. Ik zie Jurjen net. Daar zit Jurjen. Mooi Jurjen, ik denk 18 minuten dat we doen, dan hebben we een mooie tijd. En dan is de scherprechter die zegt stop en dan gaan we op. En we hebben dus in ploegjes en die ben eerlijk aan mijn tas gekeken hoe die moesten. Terug Erik en die had misschien wel weer oren gehad die te mij fluisteren. In elk geval, dat is heel kundig in dat ding. En het eerste ploegje, dat roep ik als laatste op, want die komt op mijn tafel. Tom van Maurik wil graag op een stoel hebben. Die wil ik als eerste. En daverend applaus voor dit grootste talent van de Friese steden. Topman in de gemeentepolitiek van Ljouwert, maar het slachtoffer worden van dubieuze praktijken van tegenstanders. En nou, oppen wij waarom naar de absolute hechtepunten in de provinciale politiek. Otto van der Galien, en je dacht dat je hem kon, maar je kon hem net, want hij had er nou pas echt van de PVV. En dat je één winnaar komt, jongen, dan is het deze man. En dan een oornien. Die liet hem net verkatsen. Geloof in Friesland, een aparte website ervoor. Piet Adema. Nou, en ik zou zavolle, prachtige woorden zeggen willen over Annetje Toring. Maar ja, ik ben er haast stil van als ik die hier naar voren kom, joh. En van deze prachtige partij, de FNP. En wat zei dus tegen wij van die man, een boer op klompen of zo, dat we op zakken, dat we Sjoerd Galema, maar die krijgen we haast nog. Annetje Toring. En vroeger werd gemeentebelangen Friesland, nu provinciale belangen Friesland en zag ik alles vooruit. En de man Jet van Dellen, en ik heb alle van Dellen jongen. En nu ben ik deze van Dellen weer even kwijt wat de voornaam is. Gerrit van Dellen en Lubbert, ben ik familie van Lubbert? Oké, maar in elk geval heel goed volk van provinciale belangen Friesland. En natuurlijk Hans Konst. En hij zal ook rekenen met de negatieve trend voor de Partij van de Arbeid. Ze hadden er een heel zeteltje bij en ze zijn in opkomst, op en ei waarom. En dan, verenigd aan de linkerkant en toch nog altijd een beetje gescheiden, Adi Stoker, dat ze net meedoen mochten in Zuidwest-Friesland. Ben ze hier optimaal aanwezig. Een daverend applaus voor deze man. En het krukt wat met de linkerkant, maar daar het GroenLinks wel vaker last van, als ze wat in het zwembad uitgelieden en op een verkeerde plek met vakantiewest hebben. Niettemin, je kan haar net verslaan. Irona Groeneveld. En omdat het Jood ik een beetje Ladies Day is, hebben ik een hele sterke troef van D66, Marieke van der Ree. En nu is het wel heel sneu, we hebben een partij voor het noorden. Maar de man die daar voor in de baan is Andries de Jong. En die is mijn vakantie. En had die ik een vervanger. Die had net een vervanger. En dus is hij krijgers in de Joodse traditie. Hebben één stoel vrij voor de Messias die er net is. En dat is Andries de Jong van de Partij voor het Noorden. Of is hij er wel? Hoe is het nou? Nee, hij er net. Nee, mijn vakantie. Nou, en dan hij hem wel in de gaten dat wij natuurlijk de eerste ronde voor een goede aftrap, dat we die even beginnen met drie hele sterke meisjes. Eén die het nog 2 jaar jonger is als mij en toch al de 50-plus partij onviert. Jan Waterlander, we hadden jaren fietst ooit en hij versloeg me. Maar dat is net een wonder, hij zo groot ben en jonger dan ik ben.
Jacob van der Horst van de Socialistische Partij. Waar is Jacob van der Horst? Hier. Jos. Is het Jos van der Horst? Oké, Jos van der Horst. Oké. Jacob. Dit is Jos en hoe meer Jos? Van der Horst. Jos van der Horst, oké. En is hij Jacob van der Horst? Nee, hij is Jacob van der Horst. Ja, oké. Oké. Nou ja, en wij zonden geen grap met meisjes, Sjoerd Galem en ik, maar we zien al de beelden van Zeeland, van Nieuw-Zeeland in de kranten. En we weten precies wat hij krijgt op het tijd waar hij komen is. Overal werd Sjoerd Galem, maar waar is het? Nou, je weet het, je erin mengen, als je denkt, nou is dan u sta. Wij hebben over het economisch belang. Wij moeten het in deze provincie van hebben. Wat is het belangrijkste? Is dat toch weer de nieuwe maakindustrie die in opkomst is, dat Duitsland sterk van bloeit, is dat de tjenstensector, maar misschien het toerisme, of is dat de landbouw, of is het de zorg of ambtenaren. Hele belangrijke sectoren, waar moeten we vooral op inzetten. Waar maak ik dat eerst het woord van Jan? En dan mag je hem daar een dikke minuut toe praten. Krijg op het CDA-congres. Nou, ik wil er wat voor zeggen. Hoort een beet? Mooi. Nou, Sjoch, er is al een heel mooi verhaal gehouden en er horen net een soort dat hekje. Maar wat wij heel wichtig vinden is dat als het om de boeren gaat, dat de boeren de mensen binnen die verstand van hun vak hebben. En dat het veel te vaak voorkomt dat de boeren die onderling verschillend binnen, toch al urine kaamskeerd worden. En omdat ze urine kaamskeerd worden, worden ze een onderdeel van een enorme bureaucratie en een enorme regeljouwing. En wij denken dat maar ik vraag je wat de belangrijkste sector is. Is dat de landbouw of ben dat een andere sector? Dat is de vraag. Nou, ik vond het antwoord heel goed eigenlijk. Okay. Bedankt. Ja. Jos, wat is de belangrijkste economische sector? Is dat de landbouw? Is dat de diensten? Is dat de zorg? Is dat productie? Toerisme? Nou, als we het over Friesland hebben, dan denk ik toch echt dat de recreatie en toerisme toch wel de belangrijkste sector is. En misschien ook wel wat voor de toekomst. De landbouw kan daar ook een hele goede rol in spelen. En zelfs een heel belangrijke rol. En ja, want als wij van de SP zien ook de boeren ook als een, nou ja, zeg maar de onderhouder zeg maar, van het landschap. Maar voor hem is nadrukkelijk dat superieur is toerisme. Dus als er belangenconflicten binnen tussen landbouw en toerisme, dan kiest toerisme voor. Nou, dat zeg ik nou ook weer niet. Nee, maar als het het belangrijkste is, volgt dat eruit. Oh, nou goed, maar ik vind als je daarop inzet, op toerisme en op recreatie, dan moet de landbouw daar een onderdeel van zijn. Dat is wat ik beweer. Oké. Sjoerd Galema, wat is voor u de belangrijkste sector voor de komende jaren? Ja, ik herinner mij een moment, 4 jaar geleden, toen waren wij uitmaken van Boerenpartij. Hè? En toen heb ik gedacht van ja, we zijn er inderdaad voor alle sectoren een CDA. Maar ik door je wordt zeggen dat landbouw een hele belangrijke sector is voor Friesland. Misschien wel de belangrijkste. Vooral als je juist naar het provinciale takenpakket, rondelijke ordening. Lubbert van Dellen liet het even zien. Die boeren die stofferen het landschap, met elkaar. En als het puur een takenpakket van de provincie juist, dan vind ik de boeren, de landbouw, de belangrijkste sector. Ik onderbreek krijg Waterlander, want we hebben misschien nog uw eerste discussiepunt even. Dat is die regeljouwing. En ik dacht, ik wil er dadelijk even verder met Jan over praten. Kerst er misschien Jan, hoe staat juist? Met dat vrij of? Nou, zo wij nemen dat heel erg op. En we merken heel vaak dat als een boer wat veroordeeld wordt in zijn bedrijf, dat hij 3 jaar doordocht voordat hij sowieso ergens in een regeling post of goedkeuring even krijgt. En dat het nou gaat door economische stimulering, dan denken wij dat dat een enorme handrem is op de economische groei van de agrarische sector. En het wat heeft hij dat veroordeeld wordt. Wat wilt u van mij weten, meneer Jansma? Dezelfde vraag op de Want jou bent van toerisme en dan moet die boeren aan bandlijn worden, of net dan? Nou, als het even kan, allemaal vast aan de ketting. Maar nee, dat is zonder gekheid. Maar kijk, wat ik in een eerdere bewering zei... Krijgen die bargen, of net? Wat zei je daar? Nee.
Nee, maar goed, nou haal je me helemaal van mijn padje af. Nee, maar wat ik in de eerdere bewering zei, en dat meen ik ook. Hè, kijk, als je, zeg maar, als je het hebt over recreatie en toerisme, ja, daar horen ook regels bij. En bij boeren, bij de indeling van het landschap, daar horen ook regels bij. Hè, en we hebben het over natuurbeheer. Nou, we hebben het ook over de ecologische hoofdstructuur. Nou, daar is ook enorm veel geld aan besteed. Dus die zal er ook moeten komen. Op de een of andere manier. En dat moest dat gebeuren. Ja, nee, maar het is goed dat je de kaders in hebt bij het aan toetsen. Maar wat mij opvalt is dat je op een bepaald moment voor de agrarische sector net zoals een van wat voor een boer maar een liefstbedrijf ergens in de Zuidoosthoeken yield, dat ik yield voor een grote boer ergens op een klei. En dus verschillende criteria. En we vinden dat je. We vinden dat het aanvragen van vergunningen dat die baseerd worden op de situatie van degene die het aanvraagt. Je hebt door de volle regeljouwing, Galema. Je zit er nog 4 jaar hier en je hebt er niks aan verloren. Die boeren zitten op slot. Nou, dat valt maar de provinciale regels bot mooi. Zolang dat ik er zitten, er niks bij komt. Die hebben het ook in. Maar het is zo dat, ik vind het wel een mooi thema wat dit kabinet voert. Vrijheid en verantwoordelijkheid. Dat is een heel belangrijke lijn die het CDA voorstiet. Van sector die zijn verantwoordelijkheid neemt, die kan maar minder regels staan en die komt me weer heel gauw op. En hoe moet het dan, als jou zegt, ja maar het gaat toch heel vaak correct net goed. Als het eventjes net goed regel is. Nee, dan kun je nog meer regels maken, maar je kan ik bijvoorbeeld met een LTO, met een brancheorganisatie, kun je gewoon afspraken maken. Gedragsregels hoe je met elkaar met de dingen omgaan. En ik denk dat boeren in Nederland die weten dat ze voor consumenten, voor de burgers ontwerp binnen. Ze produceren om het spul uiteindelijk in de schappen te krijgen. En die nemen hun verantwoordelijkheid. Altijd gaat over dierwelzijn, altijd gaat over milieu. Oké, en hoe wil je die hele belangrijke sector stimuleren? Dat die vooruit gaat? Nou, het mooiste bewijs ervan dat wij dat doen willen, dat leidt alweer in het verliezen. Dat is de inzet die wij met het provinciaal bestuur en de hek zelfs mooi voorop doen. In de sfeer van kennis en innovatie, in de sfeer van melkveehouderij, onderwijs, maar die derde campus in Lauwert. Ik mocht zelf zien in mocht ik naar Bosmazaten verplaatsen naar Lauwert. En moest eens even zien, toen wie er nog sprake van uitbraak van het thema landbouwstad. Maar ik even ertussen breken. Wil je hem nou net zo serviel en vol bewondering naar deze CDA-pomerantje? Pak hem aan. Doe nou, doe wat. SP, pak die man. Hij zit wat een preekje voor eigen parochie. Hang je hem in de bek, daar best je voor. Het is your Hall of Fame, man. Oh, je doet het beter dan mij, Jansma, dus ga maar even. Baats ervoor. Knip hem in, zeerplak. Kijk, als je nog harder schreeuwt, dan ben je die microfoon niet nodig, Jansma. Dus, nee, waar het bij de SP om gaat, kijk, de CDA en de OVVD die zijn voor grootschaligheid in de landbouw. Enorme grote bedrijven. Nou, de SP vindt gewoon dat de boeren in Friesland eigenlijk niet op kunnen concurreren tegen al die grote boeren in Canada en noem maar op. Want we maken allemaal deel uit. Ja, nou, op de duur gaat het gewoon zo. We maken allemaal deel uit van de groothandel, kan ik maar zeggen. En als je voedselproducent bent, en we weten allemaal dat die voedselprijzen hartstikke hoog zijn, en dat komt alleen maar door speculatie, mensen. Ja, en met voedsel speculeer je gewoon echt niet. Dus wij zijn voor een iets kleinschaliger landbouwbeleid, dus meer gericht op de boeren, op grondgebonden landbouw. Klaas, even tussen terug misschien. Ik kan me voorstellen, ja, ik sta hier aan de zijkanten, bij de bar. Ja, ik kan me voorstellen dat de mensen in de sale binnen, die het wel wat zitten willen op wat er nou zijn wordt. Als er iemand is die reactie had, die kan gewoon de loft instekken en dan kom ik del. Oké, dat is Erik Betten. En die wacht het op dat er in de hand op steekt, dan vlucht hij erin. En onderbeeld zei Jan Waterlander even wat voor onnozele dingen deze 2 vorige sprekers naar voren bracht. Ja, nou, zo, bij een verhoedje moet is dat het yield wat vaak zijn we net in een stal verzinnen. En de prijzen die betalen we voor voedsel, die zitten in transport, die zitten in de productie, die zitten in de fabrieken. En daarvan heb je voor een groot part het probleem dat de neiging bestaat dat de provincie uitgeeft. En wij moeten voorkomen, en vrees je nou net maar van hoe doe ik dat, maar dat wij dat pad van de landbouw weer het minst aan verzinnen wordt,
dat we dat in Friesland houden. En dat pad weer aan verzinnen wordt, dat dat door de provincie komt. En ik denk dat het heel goed is. Maar Jan, Waterlander, ja. Dit is natuurlijk een grote onzin. Als je naar de fabrieksvergadering gaat van de coöperatie, zul je dezelfde mensen zetten. Dus meerwaarde, dat komt 1 op 1, maar de coöperatie komt het bij de boeren weer om. En Kaart. Ja. Maar, Kom er maar bij. oh, ja. Die man, dat ik wel even voorzichtig met die poot. Maar diezelfde coöperatie wordt pas wekker, doet Arla, een biologisch merk, haar producten in de schappen van de supermarkten zetten. En doet dat Campina en niet een blinder. Die merk moeten we net missen. Dus ik denk dat het nodig is om echt de inbreng vanuit de biologische sector, dat we die twee net in oren waar zetten, maar dat we dat together doggen. Dat we echt die innovatie uit de biologische sector broeken in de gangbare landbouw. Want we willen alle hier hetzelfde. Boeren willen een goede prijs. Toch, dat wordt allemaal helemaal net. Die wordt die biologische geknoeid net. Dat wordt een groot megabedrijf net. Dat ben ik helemaal niet mee eens, jongens. Maar het is gewoon vrijheid voor wat de merken vragen. En ik ben het in die zin helemaal mooi met mevrouw Groeneveld eens. Als de merken om biologisch vragen, dan willen de boeren die wil best biologisch produceren. Maar de merken moeten het wel nemen. En dat is net in de oorriet het meer stimuleert en dat de merken het nemen worden. De meesten hebben de moeder vol van biologisch, maar wat ze in de winkel staan, dan geven ze het goed keepsten. En dat zijn de feiten. Maar deze boeren... Net de feiten. Het oordeel biologisch voedsel is sinds de crisis is het groeit. En dat kun je van andere sectoren net zien. Ja, maar mevrouw Groeneveld, dat is mooi, maar als het groeit van 1 naar 2%, is het 100% groeit. Hoe sta je jou hierin, Jas? Nou, ik ga met mevrouw Groeneveld mee, want ik vind echt dat die hele biologische sector, dat moet gewoon echt gestimuleerd worden. Dat is tenminste goed. Dreun er even in, bats het even naar voren. Want dit is een krachtige lood wat je hier ligt. Ja, want een goed voedsel voor een goede prijs, dat is waar we op zitten te wachten. En niet op het dumpen van allerlei producten op de markt. Hoe krijgt Waterlanders zonder regeljouwing Friesland Campina, waarom in Friesland? Ja, dat wordt een hele tour. Er zal wel een hoop verwerken moeten. Maar daar heeft zo'n aantrekkingskracht, Klaas. Ja. Maar dat wordt een hele tour. Ik zou eigenlijk zeggen, stem op 50 plus, dan kan je hoe jou hier uur op oude rekening. Maar dat gaat een beetje te kwart door de bocht. Ik weet het nou nog net, maar we willen er wel op inzetten. Irona is het, hè? Ja. Hoe was nou die biologische landbouw, of laat ik zeggen, die wat milieuvriendelijke landbouw, dan bevorder je? Hoe moet je dat dan stimuleren vanuit de provinciale politiek? Wat doet Galeman net goed, als hij op zijn stek zitten blijft? Wij hebben bij de behandeling van de landbouwnota, dat is een onderwerp waar de provincie beleid op maakt, daar misten wij de positie van de biologische landbouw in. Nee, dat snap ik heel goed. Dat mis ik. Maar nou gaat het erom, hoe doe je dat? Ja. Wij willen yield beschikbaar stellen om die kennis en kunde binnen de biologische sector, ook binnen Friesland bereikbaar te maken en uitwissel je te kennen. Dat zien wij net alleen. Maar had hij net marktgerecht krijgt wat zij, dus ze betalen er heel iets meer voor. Dus, er komt wel meer yield. Er wordt ook yield beschikbaar gesteld om innovaties binnen de gangbare landbouw mogelijk te maken. Dus waarom stellen we geen yield beschikbaar om de kennis binnen de biologische sector te delen, mij en waar. Zo'n gebeuren als biovak in Zwolle, daar zullen we mij snel naar daar maken. Daar kunnen we van leren, alle jaar. En is Galema daar net mee eens? Nou, ik ben het er een heel lang mee eens. Van Dellen die krijgt een paar plaatsjes in waar de landbouw sterk in is. En je moet gewoon tijden dat de biologische sector ik een voorrenner geweest is in bepaalde opzichten. Wat het gaat om natuur en milieu. En daar moet de sector best erkenning voor hebben. Maar je moet ik gewoon eerlijk wezen, elke keer wordt in de winkel, wordt in het schap, wordt de keus maken. En allerlei stimulerende maatregelen om geel cheese of zwarte cheese of weet ik wat te krijgen. De merken moeten het nemen. En dat is maar biologisch, is dat gewoon net groter dan dat het is. Friese platteland, maar dat een beetje minder agrarisch worden, wat zei Jas? En dus wat meer natuur en dat soort dingen?
Nou, in ieder geval moet het cultuurlandschap wat Friesland in wezen is, dat is met boeren, met landbouw, met veeteelt, koeien buiten in de wei. Tijd is op. Dames, heren, bedankt. Oké. Oh ja, en je kan zitten op de plakken die het vrijlaten worden. Nou maken terug Tom van Maurik, Otto van der Galien en Piet Adema. Ja. Dames en heren, het tweede thema wat we het door hebben, dat is heel belangrijk. Daar hebben we het ambitie aan. Rondelijke kwaliteit. En daar gaat de provincie voor een deel over. Met streekplan, bestemmingsplan, voorbereiding, weet ik al wat. Rondelijke kwaliteit en landbouw. Een heel belangrijk thema. En ik ben geweldig benieuwd wat Van der Galien van de PVV daarvan vindt. Nou, het is natuurlijk heel duidelijk dat van oudsher de landbouw een hele belangrijke functie in Friesland had. En de PVV die wil die functie zeker bewaren. Wij willen dus geen megastallen toestanden in Friesland had. Past totaal niet in het landschap. En de kei die moet zo volle mogelijk weer waarom in de landen. En voor u hoort er dan geen dak op, zat krijg naar voren gebracht is. Die mij jongen worden terug alle meesken. Nou, punt. Oké. Van Maurik. Friesland, ik vond het wel heel mooi die inleiding. Die levert de boeren, de Friese boeren, ben gewoon van wereldklasse. Ik ben in Schoofselien in Holwert bij Upt Hiddema en Jan Sardi. Die vertellen daar dan dat de beste landbouwgrond eigenlijk ter wereld is. De strook langs de zee, we zeiden Borkje. En het is van die boeren die moet ik optimaal faciliteerd worden kennen om op een goede manier hun vak uitoefenen te kennen. En dat maakt als provincie daar rijwijzen om te zien wat voor verlet die mensen hebben van planologische regels. Er moet wel zijn we van nou, dat en dat ze ongeveer kennen, dat en dat ze ongeveer net kennen. Maar dat moet vanuit een ziensverleende instelling moet dat gebeuren. En dan moet de dialoog omgaan. En oer en weer maar stek een beetje naar elkaar hartje. Ik ga een voorbeeld. Praatte vorige week met iemand die zit vrij in de verzekeringsbranche. En die vertelde op het moment dat je naar je stal bouwt op een traditioneel agrarisch bouwperceel, zeg ik maar. Dan wordt het heel moeilijk om die zaak te verzekeren. Om er een goede bronverzekering voor aan te sluiten. Dan zou de verzekeraar die begint termen te broeken als maximum possible loss. Dat zal wel geen Fries wezen, maar... Het is duidelijk, de minuut is om. Maar wij besjoggen dit te behind. We gaan er dieper op in dadelijk, Van Maurik. Adema. Ja, de landbouw is in Friesland natuurlijk een drager van de economie. Er zijn per meer sectoren. Hè. We kijken hoe wat is de grootste sector. Ik denk dat de zorg de grootste sector is. Er zit trouwens ook wel een mooie kans van een koppeling in landbouw en zorg. In Friesland is het familiebedrijf is het drager van de landbouw. En die bedrijven die moeten ruimte aan om te ontwikkelen. Die moeten bij de tiert blowen. En dat betekent dat je dus ruimte gaat om te groeien. Om grotere stallen te zetten. Dat hoeft voor u wat dat betreft geen stallen te worden van 1500 kei. Maar sommigen nemen 300-400 kei megastallen. Dat hier bij wij net. Wij zorgen dat boeren op een hele goede manier bezig zijn om dat dieren wolwezen. Om dat te garanderen. Dat is een voorwaarde. Het moet goed landschappelijk inpasbaar wezen. Dat is ook een voorwaarde. En zolang als we praten over groenboenen landbouw in Friesland, dan zal die groei naar die stallen van 1500 keizers ik wel wat meevallen. Maar laten we alsjeblieft nooit staan voor het familiebedrijf, de sector had het moeilijk. En laten we die ook een beetje ruimte aan om ondernemer te kennen. Oké. Van der Galien, wat vind je het vreselijkste verhaal van deze beiden? Nou, ik ben bang dat een hele protomeeske hier in de zaal net snapt wat Van Maurik bedoelde. Want die hoort een heel verhaal en het is, het klinkt al hier heel mooi. Maar wat doet de VVD concreet voor boeren? Ik jij dat net. Ik denk dat de boeren bij de VVD absoluut net goed te plak binnen. Nee, wat vind je van die Adema? Een hele rare man. Dat is een scherpzinnige observatie. Dat dacht ik ook. Nee, maar even serieus. Het is duidelijk wat verschillen is. En je bent het denk ik met Van Maurik het meest oneens. Maar is net te begrijpen. Hij wil
Tjenst verleend, snap je het net wat nou, Freek? Van Maurik met al je mooie voorbeeldjes, je kent dus net duidelijk maken. Ik kan wel een onderscheiding krijgen van een stel journalisten, maar het slaagt nergens op. Je bent onbegrijpelijk, zelfs voor deze Van der Galië. Voor de gewone man. De provincie met goed hartje naar de boeren en de de ontwikkelingen bij de boeren staan in de gaten houden. En ze met rijwijzen daar een passend antwoord op te gaan. En dan met de boeren staan die met alle rond de vrijheid krijgen. Ja, monsieur, dat is duidelijke taal, maar dat roepen de boeren dus al heel lang. Die willen gewoon boer wezen, die willen het land bewerken, die willen goede producten maken. En de provincie die had ik veel te lang dat behind. En met zijn ecologische hoofdstructuur die er kwam is, nou dat behinderde de boeren ook. Dus wat dit kabinet doet, dat afschaffen en dat er meer ruimte komt voor de boeren, dat is hartstikke goed. Ik denk dat de boeren daar hartstikke blij mee winnen. Nou ja, we zijn in Friesland wel gewend om het mijnwandelen te doen. En in die zin kan ik me ook goed voorstellen wat Van Maurik zei. Maar beetje ophouden. Oh, wacht even. Van der Galië maakt het hier in 2 minuten een salto mortale. Van een totale beheersing tot totale vrijheid. Net zei er, maar pak hem maar even. Klopt. Nou ja, dat is zo. Dat moet ik herinneren nog. Maar, nee, maar we zijn in Friesland gewend om het mijnwandelen te doen. En ik zie ook te volle dat we van boven nou regels oplezen, beheindings oplezen. En ik denk dat er hoofdelijk boeren, ik kan je praten hoe de EHS, best bereid ben om goed mee te denken. Mijn ruilsysteem en neem maar op om te komen aan een oplossing voor de EHS. En ik vind mij Van der Galië wel, ja, in het eerst begonnen we met beheindings. En op eerst is het alle keer, het kennen alle keer, boeren met volledige ruimte krijgen. West jij nou precies Van der Galië? Dat willen we een keer weten. Jouw CS3 wil je bij volledige ruimte, boeren met gewoon ruimte krijgen om hun bedrijf uit te vieren. En er zijn al je regels waar de boeren heel druk mee binnen. Die binnen een complete administratie aan het bijhouden met al je onzin dingen. En dat mag net, laat die mensen hun werk goed doen. En dat is volle beter voor de Friese economie. En dan komen we volle verder in Friesland. Van Dellen, meld hem even. Nee, provinciaal belang Friesland. Nou, dat zeker even. Iets ik nog denk. Zeker even zeggen. Gerrit van Dellen. Gerrit van Dellen, zei dat. Als we het hebben over de ecologische hoofdstructuur is geen bedreiging voor de boeren. Dat is mijn bewering. En waarom net? Het is bedoeld als voor de vergrijde vogels en om een verbinding te maken tussen de natuurgebieden in Nederland. We gaan in de Telegraaf lezen kennen net dat daar altijd de waarheid in staat. Maar er staat ook in dat het geen toegevoegde waarde had aan de vogelstaan in Nederland. Dat is een heel maar waar ben je nou van deze mensen? Die man die van de Galiën, hè? Daar ben je op het zien. Nou, ik ben net op de man zien, maar nee, op de site. Ja. En is minder. In de kern, wat is fout tot Van der Galiën? Wij moeten beide zaken, zowel de landbouw als de ecologische hoofdstructuur, die moeten we broeken om de pijlers van Friesland, zouden we die alle 4 jaar op een goede manier deel te zetten, zodat we de recreant goed kunnen betjenen, dat we de landbouw hier meer te komen en dat we ook de tjenste sector en het wetter op een goede manier betjenen. Ik snap eigenlijk niks van je. Sorry, daar ben ik te dom voor. Van Maurik, wil je nou dat er bijvoorbeeld, ik zie uit op een mooi landschap, dat er zeg maar 100 meter van mijn huis of van mijn ruten een bargenstal komen kan van 60 meter hechten, dat wil je dat in Friesland kan? In Gariep wel, in de rest van Friesland net. Nee, nee, bijvoorbeeld hele grote nijvestiging, niet grondgebonden, niet het in jargon, daar is de VVD ook in vaststander van. Bestaande bedrijven met uitbreidingskennen, wat ik ze kreeg bedoelde, waar door rondelijke kwaliteit. Maar de inleider die door rampelijke wateringen, dat vind ik eigenlijk volle belangrijker. Welke planologische speelruimte jouwen de boeren op hun bouwperceel? Er komen steeds minder plaatsen door de schaalvergroting. En hoe je dan naar die rampelijke wateringsinstrumenten en hoe je er mee om de boeren erom te doen. Daar zoek ik het wel eens een keer doorhouden. Nou ja, dat krijgt nou de gelegenheid daarnaast net meer. Tenzij hij die blauwe kaart optelt.